Goedemorgen vanaf Schiphol. Na ongeveer een uur vliegen zijn we nu op München aangekomen. Tot 11. We hebben nog een kwartiertje om de trein te halen, maar ik denk dat het wel lukt. Zo, dat was een flinke treinrit van ongeveer 1,5 uur, maar we zijn nu aangekomen in Zell am See. En het is hier super mooi, kijk. Ik had niet verwacht dat ik deze zomer in de sneeuw zou lopen, maar toch is het zo. Ja, voor zover ik me kan herinneren, heb ik nog nooit zoiets gezien. Het is tijd om naar de waterval te gaan, want de route er hier naartoe is echt al super mooi. Dus dat belooft wat. We hebben zeker een uur tot 1,5 uur gelopen. En nu zijn we boven aan de waterval. Gaan we waarschijnlijk even de drone de lucht in gooien om nog wat shots te maken.
is ons gelukt om een bootje te huren. We zijn nu op het meer van Zeil, het Zellermeer volgens mij, of Leek Zeil, zoiets. Een elektrische boot, daar zijn we even aan het varen op het meer.